We zijn hier bij de centrale as op de Doniawei in Damwoude en ik sta hier bij Wim de Vries, projectleider Noord en Zuid 2. Hoe zijn de vorderingen? De vorderingen gaan prima. Heijmans ligt goed op planning voor deelgebied Noord, dus wij zijn heel tevreden. Zijn er obstakels of dingen ook waar jullie de afgelopen tijd tegenaan zijn gelopen? We zijn in de voorbereiding tegen de nodige obstakels aangelopen natuurlijk, maar die hebben we zo goed mogelijk verwerkt in het contract. En natuurlijk op het moment dat Heijmans bezig gaat, dan lopen ze ook tegen zaken aan die niet voorzien zijn, maar die proberen dan zo goed mogelijk op te lossen. Ligt het project op dit moment op schema? Het project ligt op schema, ja. We hebben inmiddels 3 aannemerscombinaties die los zijn. Rondweg Griep is Haasma en bij midden 2 het aquaduct de Nijendaam. En hier in Noord Heijmans. Inmiddels hebben we ook deelgebied Zuid aanbesteed, dus daar beginnen we eind van het jaar ook met de werkzaamheden. En de bedoeling is om de resterende contracten dit jaar aan te besteden voor de centrale as. Je ziet dat op het moment dat Heijmans hier aan het werk gaat, dat ze toch heel veel lokale bedrijven gaan inschakelen. Loonbedrijven die worden ingeschakeld. Daarnaast hebben wij ook de strategie bij de centrale as om daar waar mogelijk onderhands aan te besteden bij lokale bedrijven. Dus de wat kleinere werkzaamheden die proberen we toch zoveel mogelijk bij de lokale bedrijven weg te zetten. Je ontkomt er niet aan dat de grote contracten meervoudig worden aanbesteed, dus openbaar. Ja, en dan is het maar net wie erin schrijft natuurlijk. Wat je ziet is op het moment dat je een verdieping aanbrengt, een onderdoorgang, of het nou hier bij de Doniaweg is of bij de Kooilaan of de Dwarslaan, dan moet je zorgen voor een waterdichte constructie. Nou, de methode waar Heijmans voor gekozen heeft is het aanbrengen van de folie. En om nu te voorkomen dat door de waterdruk die hele folieconstructie met de weg omhoog wordt gedrukt, moet er als ballast zand aangebracht worden. En dat is de reden waarom er zo diep wordt gegraven. Dus op het diepste punt wordt er waterdichte folie aangebracht. En dan komt er een laag zand van 3-4 meter op. En dat zorgt voor de tegendruk. En dan pas kan je met de wegconstructie en met het kunstwerk beginnen. Hier in Noord, waar we hier nu staan, bij de Doniawei en bij de Kooilaan en straks ook bij de Dwarslaan, dat zijn daar waar de kruisende infrastructuur, de bestaande infrastructuur kruist. Dus daar komen de meeste stremmingen.